Het had een oplossing kunnen zijn voor de woningnood in Goes. Wonen in leegstaande winkels. Maar winkeliers zien het niet zitten. Je stad verandert daardoor heel erg en ik vind gewoon dat het merendeel moet dan toch winkels zijn in de winkelstad. Anders ben je geen winkelstraat meer. En verder in deze Zeeland nu. Lang verwachte renovatie eindelijk van start. En brand houdt bakker Bliek niet tegen. Goedenavond. De gemeente Goes heeft samen met de ondernemers een plan voor de detailhandel in het centrum van de stad aangepast. In sommige winkelstraten zouden naast winkels ook woningen komen op de begane grond om de leegstand te bestrijden. Maar winkeliers zagen dat niet zitten. De Goese binnenstad kampt veel met leegstand van winkels en dat valt ook op bij het winkelend publiek. Meneer, wat vindt u van het winkelaanbod in Goes? Oh, dat is niet goed. Nee, waarom niet? Veel te weinig winkels. Prima. Ja? Ja. U mist niks? Ja, jammer dat Ja. er gaten in zitten, hè? Dat er toch lege winkels. Een middagje in het centrum van Goes. 11% van de winkels staat er leeg. Dat is ietsje boven gemiddeld, maar het wijkt niet heel erg veel af van het landelijke gemiddelde dat volgens mij ergens rond de 9% zit. Een leegstand van 11%, is dat een tegenvaller? Nee, dat is eigenlijk best wel weer een beetje aan het vooruitgaan. En het is ook op sommige plaatsen in de stad. Je ziet gewoon dat het af en toe in de ene straat is, af en toe in de andere straat is. Deze straat zat een aantal jaren geleden juist weer helemaal vol. En er is er nu toch weer één leeggevallen, maar toch heb ik de indruk dat het wel weer vol komt allemaal. 2 jaar geleden wilde de gemeente in leegstaande winkelpanden woningen maken. Zoals hier in de Korte Kerkstraat. Maar dat idee is verlaten op aandringen van de ondernemers. Ja, die stond eerst in het oorspronkelijke stuk aangemerkt als aanloopgebied. Dat betekende dat je bijvoorbeeld ook op de begane grond een woning daar kon vestigen. En daarvan hebben de ondernemers aangegeven van wij hebben nu best een leuk en levendig straatje. Wij zouden het killing voor de sfeer vinden op het moment dat je daar woningen tussen gaat plaatsen. Dus dat hebben wij aangepast. Ja, daar ben ik blij mee. Waarom? Omdat er dan de winkels blijven bestaan en dat het geen woongebied wordt. Omdat het toch belangrijke straatjes zijn meestal straatjes met kleinere winkels. Dus dan krijg je meestal ook iets anders dan grote ketenwinkels. En dat maakt de stad juist leuk. We zijn hier op de Keizersdijk. En wat was hier het beleid? Het was hier het beleid dat het geen kernwinkelgebied was, waardoor je eigenlijk de kans loopt dat er toch wat bewoning komt op de benedenverdiepingen. Maar dat is toch goed tegen leegstand? Dat is op zich heel goed tegen leegstand, alleen je stad verandert daardoor heel erg. En ik vind gewoon dat het merendeel moet dan toch winkels zijn in de winkelstad, anders ben je geen winkelstraat meer. En daar is nu voor gekozen? Daar is nu voor gekozen, dus het is weer iets uitgebreid dan volgens het originele plan. Dus de gemeente heeft geluisterd naar ondernemers? Ja, die heeft inderdaad geluisterd naar de ondernemers. Vindt u het nou beter worden de laatste jaren? Het valt een beetje tegen. We zijn vorige week zijn we in Middelburg geweest. En vroeger vond ik Middelburg niet leuk als winkelstad. Maar ik vind nou Middelburg een stuk leuker geworden dan Goes. Ik heb het idee dat er meer winkels verdwijnen uit Goes. En dan is er nog iets als het gaat over winkelen in Goes. De koopavond op donderdag. Die loopt al jaren slecht. Ja, je kan je er druk om maken, maar dat is een landelijk gegeven. Bij alle steden die net het formaat van Goes zijn bijvoorbeeld, is het hetzelfde probleem. Er zijn nog een paar winkels open. En bij een aantal winkels loopt het best nog wel. Er zijn met name een paar kledingzaken die toch nog dit graag willen, omdat je dan toch 's avonds toch nog kan winkelen op je gemakje. Maar ik vrees durven zeggen dat dit toch iets is wat gewoon aan het verdwijnen is. Toch maar beter stoppen dan? Misschien wel. En de gemeenteraad van Goes moet het aangepaste winkelbeleid nog goedkeuren. In navolging van Borselen hebben de gemeenten Terneuzen en Sluis ook een randvoorwaardenpakket gepresenteerd. Mocht het Rijk een kerncentrale bij Terneuzen willen, dan moet daarvoor in ruil fors worden geïnvesteerd in het onderwijs, een uitbreiding van de gezondheidszorg en een goede uitkoopregeling voor mensen die worden onteigend. Verder stelt de adviesgroep ook voor dat het Rijk gedurende 25 jaar jaarlijks 100 miljoen euro investeert in maatregelen waar Zeeuws-Vlaanderen beter van wordt. De verbouwing van de raadzaal in Vlissingen loopt uit. Het was de bedoeling dat de klus deze maand klaar zou zijn, maar door de verlate levering van spullen is dat niet gelukt. Ook moeten ambtenaren door de verbouwing verhuizen naar een andere werkplek, wat ook invloed heeft op de planning. De raadzaal is nu pas over 3 maanden klaar. Tot die tijd vergadert de gemeenteraad in Middelburg. Ook gezellig. Voor bakkers is het momenteel een drukke tijd, zo vlak voor de kerst. En zo ook voor bakkerij Bliek, die, ondanks de verwoestende brand van afgelopen september, weer op volle toeren draait.
maar dan wel op een nieuwe tijdelijke locatie. Zoals altijd is het aanpoten zo vlak voor de kerstperiode. Dit jaar is het alleen net iets anders dan anders. Vanwege de brand wordt er nu op deze plek gebakken. In 8 weken tijd hebben we hier de bakkerij opgebouwd. Met de ovens, de rijstkasten, een hele bakkerijvloer erin, alle machinerie. Ja, we kunnen ons werk hier weer voortzetten en daar zijn we heel erg blij mee. Goed nieuws dus voor de gebroeders Bliek, die blij zijn dat er na de brand eindelijk weer brood uit de oven komt. Je ziet het levenswerk van de familie zo opgaan in rook. Ja, en daarna moet je schakelen en dan moet je zorgen dat je door kan gaan. En ja, je rug recht en denken, positief denken en wat er wel kan. En ja, je ziet wat daarvan terecht komt. Sterker nog, er wordt zelfs alweer vooruitgekeken. Het plan is om uiteindelijk weer een bakkerij te openen op de vorige locatie. We willen eigenlijk in maart 2027, begin maart, willen we terug verhuizen naar die locatie. Begin april willen we gaan heien. Met andere woorden, Bliek is back in business. Een lang gekoesterde wens gaat in vervulling in Katzand op het moment. Want daar wordt de brandweerkazerne grondig gerenoveerd. En dat is niet voor zijn tijd. Je ziet de klimop die door de kieren naar binnen kwam nog zitten, net als de lekkages. En de kazerne voldeed ook niet meer aan de huidige Arbo-eisen. Conclusie? Het was een sterk verouderd pand en het had ook niet echt meer de uitstraling die bij de huidige normen en waarden daar niet meer aan voldoet. Dat was de gemeente Sluis ook duidelijk. We kunnen geen vrijwilligers laten zitten in een slecht pand. Nee. En dus trekt de gemeente een kleine ton uit en wordt er de komende maanden volop geïsoleerd, geschilderd, verduurzaamd, vernieuwd en uitgebreid. Er komt ook een kantoorruimte bij en de instructieruimte die wordt ook vergroot. We besteden vooral heel veel aandacht aan logische indeling. Om zo functioneel mogelijk het pand te kunnen gebruiken. In de tussentijd kan de brandweer gewoon uitrukken dankzij tijdelijke units. Eind maart kan de kazerne, als alles volgens plan verloopt, weer in gebruik worden genomen. In Katzand kijken ze naar uit. We zijn echt heel blij, heel trots. We waren altijd al trots op ons korps. En op deze manier hebben we ook echt weer het gevoel dat we de steun krijgen waar we ook echt behoefte aan hadden. Eind volgend jaar moet het hele project, inclusief uitbreiding, klaar zijn. Hij is nog van voor de mobieltjes en van voor de e-mail. Huisarts Frans Legematen uit Vlissingen maakte heel wat veranderingen mee als huisarts. En nu zwaait hij af, met pijn in het hart. Al 30 jaar is dit vaste prik tijdens zijn huisvisites, een rondje boelen. Ik heb altijd het gevoel als ik de zee heb gezien die dag en buiten ben geweest, dan heb ik geleefd. Straks heeft u wel een ander uitzicht. Zeker, maar gelukkig is de omgeving daar ook mooi. Daar is Tanzania. Alweer 40 jaar geleden verloor Frans Legematen zijn hart aan Afrika toen hij zijn carrière begon als tropenarts in Venda, een voormalig thuisland van Zuid-Afrika. Heel veel geopereerd, tienduizenden bevallingen, darmresecties, stoma's aangelegd, fracturen behandeld, steekwonden, heel veel geweld gezien, brandwonden, alles gedaan. Ik heb op die manier de anatomie van het lichaam heel goed leren kennen van binnen en van buiten. En dat heeft me heel erg geholpen in de huisartsenij om patiënten te beoordelen. Goedemorgen, komt u verder, Ria? Goedemorgen. Goedemorgen. Neem een plaatsje. Want de afgelopen 30 jaar werkte Legematen in zijn eigen praktijk in Vlissingen. Of het een vriend is, je kan er alles tegen zeggen. En neemt goed notitie van wat je vraagt of waar je het over hebt. Echt, we zullen hem missen, laat ik het zo zeggen. Ja. Oh, ik vind het verschrikkelijk dat hij weggaat. Zij zijn niet de enigen die daar zo over denken. Ik kijk met dankbaarheid achterom. Ik vind het vreselijk om dit werk los te laten. Het komt in eeuwigheid niet meer terug, terwijl ik het heel graag doe. Maar dit is het leven, het moet en ik ga er het beste van maken in de toekomst. En die toekomst is deels in Tanzania, waar Legematen en zijn vrouw al jaren meerdere projecten ondersteunen. Ik ga daar gewoon verder met de projecten, stimuleren, af en toe wat geld erin stoppen, verzamelen, mensen lesgeven. We doen het werk niet meer zelf, grotendeels. Zij doen het werk, zij zijn er de hele dag. Zij moeten het leren, zij moeten het ontwikkelen. Zijn praktijk in Vlissingen laat hij met een gerust hart achter. Die wordt overgenomen door 2 jonge huisartsen.
Heeft u nu als oude rot nog tips voor de nieuwe generatie huisartsen? Ik zou willen zeggen, werk zo en zorg dat de balans in je werk en in jezelf en in je gezin zo is dat je het werk ook kunt blijven volhouden. Verder zeg ik altijd, luister naar de patiënt. Hij vertelt u de diagnose. En de laatste die ik wil noemen is, fouten kun je maken als mens. Dat hoort bij ons. Alleen zorg wel dat je gekeken hebt als je geroepen bent door een patiënt. Legemaat doet dat zelf nog heel even. Woensdag 31 december is zijn laatste werkdag. Het was een zachte dag met temperaturen in de dubbele cijfers, wel met een stevige wind uit het zuiden. Vanavond en vannacht blijft het zacht, in de middag droog morgen en ook kans op wat zon. In het weekend weer kouder, meer bewolking en ook wat regen. Een voorbode voor wat komen gaat, want daarna gaan de temperaturen in een duikvlucht naar beneden. Ja, en het is de tijd van allerlei tradities. Eén die daar zeker ook bij hoort aan het einde van het jaar zijn de verlichte trekkertochten door Zeeland. Behalve een leuk scrabblewoord, vooral een mooi gezicht. Tientallen trekkers rijden deze dagen verschillende routes. Het spits wordt morgen afgebeten op Sint-Philipsland. En wil je weten wanneer de verlichte trekkers bij jou in de buurt zijn te bewonderen? Op onze site een overzicht van vrijwel alle trekkertochten. Omroepzeeland.nl en de app, dat is de plek waar je moet zijn. En daar vind je dan meteen ook het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.